is zo'n extra lange video op Vlogmas dag 18, is het nu Vlogmas dag 19. En we gaan nu gewoon voor één album, namelijk de Selkie van Portal, het 38ste album. Ja, ik heb de 37ste gemist en die wilde ik juist zo graag lezen, want toen deze uitkwam, Aniel, dit is het laatste album wat Rosinski getekend heeft. En ik was gewoon heel benieuwd van, goh, hè, hij geeft de tekenpen over aan Fred Vigneault, die ook al deze, hè, Chris van Valmer, had gedaan. Ja, en ik wilde ze eigenlijk een keer naast elkaar leggen van, joh, hè, wat ga je aan stijlverschil zien? En ja, als ik de tekeningen van Rosinski bekijk, dan zeg ik van, hij gebruikt minder zwarte lijnen. Hij schildert meer, ook zijn kleurgebruik veel meer schilderen. Maar ik vind het daardoor wel wat rommeliger, wat chaotischer worden. Aan de andere kant past dat misschien wel bij zo'n hele rauwe reeks. En Fred Vigneault die heeft toch wat meer witte lijntjes. Zeker als je even gewoon die pagina's naast elkaar legt, dan zie je dat verschil even. Het zijn natuurlijk even twee willekeurige pagina's. Maar om even een idee te krijgen van de twee stijlverschillen. En ik ben natuurlijk wel even benieuwd, welke stijl vinden jullie het mooiste? Laat dat weten in de comments. Ja, de Selkie. Ik had wel zoiets van, joh, wat is dat? Ik bedoel, dit zijn de enige Torgal albums die ik heb. Hè? En het is niet een reeks waar ik nu van ga zeggen van, nou, ik vond dit album heel tof. Dat vond ik heel tof, dat zeg ik er wel bij. Maar ik heb niet zoiets van, ik ga dat nou volgen, want ik volg al heel veel reeksen. En je kan op een gegeven moment gewoon niet alles volgen. Je kan op een gegeven moment niet alles kopen. Ik weet dat ik elke video weer zeg, vind je hem leuk, ga hem halen. Ik wil natuurlijk graag dat mensen strips gaan kopen. Stripwinkels ondersteunen is heel belangrijk, vooral in deze tijd. Maar ik snap ook wel dat natuurlijk niet iedereen elk boek wat ik in elke video breng, en zeker een Vlogmas, hè, dan heb je 31, nou meer dan 31 boeken. Dat snap ik wel dat men dat niet allemaal kan kopen. Dus ja, maar ik ben wel blij dat ik de gelegenheid heb om video's over dit soort boeken te maken, die ik misschien zelf niet snel zou kopen, om voor mijn eigen, dat ik mijn stripkennis groter wordt. En voor de mensen die toch zoiets hebben van, hè, die bijvoorbeeld in de winkel zien en denken van, ah, zou ik hem meenemen of niet? Nou, die mensen hoop ik toch nieuwsgierig te maken. Of mensen die het niet kennen, toch nieuwsgierig te maken van, goh, ga het eens inkijken. En die, als ik hem opensla, hè, die eerste pagina. Ik had al meteen zoiets van, oh, dit ziet er wel heel erg mooi uit. Heel donker, heel mysterieus. Vooral ook even die angstige blik onderaan de pagina. Ik had al zoiets van, wauw, ja, mooi. En dan sla ik de bladzijde even om. En dan, ja, wat tekenwerk betreft, ik heb hier echt van genoten. Ik vond het echt heel erg mooi. En het verhaal ook, het zit goed in elkaar. Zeker voor iemand die niet bekend is met de Torgal-wereld, ja, vind ik dat Jan dat heel goed geschreven heeft. Ik ben sowieso wel een fan van scenarist Jan. Maar dat meisje wat hier in die kooi zit en die het eruit wil, dat is Wolvin, de dochter van Torgal. Zij is ontvoerd. Torgal die krijgt dat te horen en die gaat natuurlijk uitzoeken waar ze is en die gaat haar redden. Zij is op een eiland terechtgekomen en daar gebeuren wat zaken. En je ziet hier dat rood en dat is niet mooi rood, een mooie rode zee, dat is een gruwelijk rode zee. En dat heeft te maken met een ritueel wat op dat eiland jaarlijks gebeurt waar deze Wolvin gevangen zit en waar Torgal dus naartoe gaat. Want er heerst een bepaalde vloek. En één keer per jaar worden alle zeehonden daar afgeslacht. Dat is natuurlijk een gruwelijk idee en vandaar dat die zee bloedrood kleurt. En dat heeft te maken met die Selkie. En ik zat de hele tijd dat ik aan het lezen was maar te denken van, wat is nou die Selkie? Want ze hebben het op een gegeven moment over een persoon, dat zij de Selkie is. Ja, ja. En op een gegeven moment krijg je te horen wie of wat die Selkie nou is. En het grappige is even dat je het op twee manieren te horen krijgt. Want aan de ene kant krijgt Torgal die uitleg. En aan de andere kant krijgt Wolvin die uitleg. Dus op twee manieren krijg je dat verhaal dan te horen. Ja, en ja, welke rol Torgal in dat hele verhaal speelt. Want hij heeft wel invloed op wat daar gebeurt. Dus ja, heel rauw en bloederig verhaal. Maar toch ook wel weer interessant om te lezen. Boeiend om te lezen. Spannend om te lezen. En ontzettend mooi getekend allemaal. Dus wat dat betreft, ja, ik heb er zeker van genoten. Nou, ik vond het hartstikke leuk om het met jullie te delen. Dus nogmaals, ja, ben je fan van Torgal, dan zeg ik verplichte kost. Ben je aan het twijfelen? Nou, dan zou ik zeggen, ik hoop dat je op basis van deze video meer weet van deze reeks. En als je zegt van, joh, sorry, niks voor mij. Even goede vrienden. Wie weet heb ik morgen wel een boek wat je leuk vindt. Dus ik zou zeggen, bedankt voor het kijken. Veel leesplezier als je me gaat lezen. En tot morgen bij Vlogmas dag 20.